staan op de top. Super vet hier. Even uitrusten. Wij zijn bij Smaak aan Zee. Ik ben hier met Martine, met Zeeuwse Foodie. En... Hallo! Ik vind het wel leuk dat Martine erbij is. Martine is diëtiste. Martine gaat mij vandaag ons helpen hoe wij gezond het festivalseizoen doorkomen. Met weinig aanpassingen, dus ik hoef niet op water en brood. Ze heeft tegelijk de eerste tip met ons gedeeld en dat vind ik eigenlijk een hele goede tip. Dat je eigenlijk op een foodfestival eerst een rondje gaat lopen om te kijken welke foodtrucks er allemaal zijn. En dat je dan kiest welke dingen je echt heel lekker vindt en die ga je kiezen, die ga je eten. Nou, dat gaan we nu dus doen. Wij vinden alles lekker vaak, dus dat wordt dan drama. Maar we gaan het proberen. We zijn dus friet aan het delen. Dat is natuurlijk meteen de tweede tip. Als je met een paar mensen gaat, kun je natuurlijk de gerechtjes met elkaar delen. Kun je heel veel verschillende dingen proeven, maar toch je porties een beetje beperken. Hebben we nog een laatste tip? Ja, ik heb toch best wel wat gegeten. Dus de laatste tip is, doe de rest van de dag een beetje rustig aan. Gewoon springen! Ja, dit is echt super hoog, maar ja, oké. Je kunt dit, je kunt dit, je kunt dit, je kan dit. Ja? Oh my god, dat is zo erg! Gewoon springen! Zegt degene die dit niet durft. Ben je heel dapper.